regisseur sprook je van Assepoester. Cassian, ze heeft geen moeder meer. Zij moet huis schoonmaken voor boze stiefmoeder. Koken, bed opmaken, naaien, strijken, wassen voor dat rotwijf en zijn twee dochters, Dona Bella en Bella Donna. Wat? Nog niet klaar mijn nieuwe japon voor de bal? Ajoho, anders, ik zal jou wel leren, ja? Want is er groot bal bij de koning. En die twee op hun mooist, je kan wel begrijpen. De prins nog niet getrouwd. En zij hopen op. Maar hij bedankt feestelijk. Te lelijk, zeg. Die ene heeft een neus, net een rotte pisang. En die ander, weet ik niet meer. Ik geloof, zij kijkt schil, zo'n pratieke pieting. Maar ja, zij verbeelden zich seksboom, ja? Assepoester wil ook graag naar de bal. Zij is gek op dansen, maar natuurlijk, zij mag niet van haar boze stiefmoeder. Zij moet thuis blijven. Jij naar de bal, je hebt toch geen kleren? En helemaal vies van altijd maar slapen in de dapur met zwarte arangstreep over je gezicht. Tjoba, kurang ajar zeg, hoe durf jij? Wah, en als die twee dan weer thuis? Heb je gezien? De prins, hij kijkt alleen maar naar mij. Naar jou? Naar mij bedoel je zeker? Hij is helemaal kepingin van mij. Ah, zeker van die neus van jou. Nou, zeg maar niks, jij. Jij kijkt met één oog naar de zon, met één oog naar de maan. En zij trekken de haren uit elkaars kop. Soms, zij moet wel lachen als ze poester. Maar als dan weer alleen, zij huilt, zij huilt. Zij gaat naar de graf van haar moeder. Adoe, moesje, was jij maar niet dood. Ik heb zo'n soesa, altijd maar in de dapur, altijd maar werken, nooit eens naar de bal. Haar baboe tete hoort toevallig en krijgt Cassian. Goede vee deze. Zij kent toveren, zij kent guna-guna. Zij denkt, wacht maar. Eén nacht, zij komt stilletjes de dapur binnen. Als de poester slaapt op de grond, zij wordt wakker. Wie daar dan? Is ik, is jouw baboe tete. Massa, jij, van waar jij zo ineens? Nog geef niet van waar. Zeg maar liever, wil jij ook graag naar de bal? Wil wel, baboe tete, maar hoe ken als toch geen kleren? Geen kleren? Kijk dan. Zij kijkt en waar zo even nog de vaatdoek, hangt nu prachtige baljapon, helemaal van zij en met geplisseerd van onderen. Nou, wat zeg je nou? Mooi, baboe tete. Zal ik passen? Ja, pas maar. Maar is er niet spiegel? Is er wel, kijk maar. Zij kijkt en waar anders alleen maar pannen, is er nu grote spiegel. Zij kan zich helemaal zien. Past precies die baljapon. Als je poester helemaal bingung. Baboe tete, heb je ook aan schoenen gedacht? Tuurlijk heb ik aan gedacht. Baboe tete zal schoenen toch niet vergeten. Kijk dan, glazen muiltjes. Laat maar niet vallen, anders kapot, ja? Als je poester past glazen muiltjes. Ook weer precies haar maat. Heel kleine muiltjes deze. Ze heeft maat 35. Mooi, baboe tete. Kan ik zo gaan? Zo gaan, zonder juwelen? Juwelen, ik heb niet, baboe tete. Je hebt wel, kijk maar. Zij kijkt en bordje nasi rames dat overgebleven, ineens een grote doos met schitterende juwelen. Chin-chin en oorbel en broche en armband, allemaal goud en parel en inten. De sambal oelek, robijn geworden. Assepoester durft gewoon niet aan te komen. Baboe tete doet haar om. Nou, kijk nou eens in de spiegel. Zij kijkt geweldig gewoon. Ze voert die rat toe, mankeert alleen nog kroon. Haar haren ook ineens mooi opgemaakt. Zij begrijpt niet hoe. Allemaal door guna guna. Condé met peniti maas en melati ruikt heerlijk. Zo,
En nu maar gewoon naar de bal. Branisumpa, als de prins jou ziet, hij is weg van je. Ado, zoiets niet zeggen, babutete. Nou ja, wacht maar af. Maar hoe nou naar de bal, babutete? Is er sado? Is er veel mooier? Kijk dan, die grote durian daar. Zij kijkt en de durian gaat open en is opeens prachtige landauer. En hoe nou de paarden? Nou kijk dan, die muizen. Zij gebruikt toverspreuk en vier muizen, zij worden grote witte paarden. Appelschimmels deze. Van een tjitjak zij maakt koesier. Van een kakkerlak zij maakt palfrenier achterop. Nou, stap nou maar in. Adoe, durf niet goed, babutete. Nou, jouw brandy is toch allemaal voor jou? Maar wacht even, zo bijna vergeten. Als al middernacht, meteen terug naar huis, ja? Niet op de bal blijven. Ja, anders alles weer weg. Japon, juwelen, glazen muiltjes, je schaamt je dood. Zij belooft, babutete. Zij stapt in landoor en zo naar de bal. Kuteplok, kuteplok, kuteplok en tjinglingling de zilveren bellen. Wie komt daar, deze schone dame? Ze kijken allemaal verbaasd. Haar zusters vreselijk jaloers. Maar natuurlijk, ze herkennen Assepoester niet. De prins, hij kijkt ook. Wah, ik wil gauw voorgesteld worden, zeg. Hij roept zijn adjudant en vraagt haar ten dans. Langzame Engelse wals deze. Zij danst verrukkelijk. Wie dan jij? Vraagt de prins. Natuurlijk, zij is malu om te zeggen wie zij is. Nou ja, hoeft ook niet. Ik kan aan jouw kleren en aan al die juwelen, die parels en die inten toch wel zien. Jij bent vast gravin of prinses. Zij kent niet per bohong als ze poester. Te eerlijk, zij zegt. Allemaal van mijn babutete gekregen. Van jouw babutete? Hij moet lachen. Mooie mop, zeg. Al helemaal verkikkerd op haar, de prins. De hele avond, hij danst met niemand anders meer. Je kunt begrijpen hoe razend Donna Bella en Belladonna de pest in zich. Ineens, dong, dong, dong. Zij schrikt zich rot als een poester, bijna de tijd vergeten. Sorry, prins, ik moet weg, zegt zij. Net midden in een dans, hij kan niet begrijpen. Weg, waarom deze? Je is zo gezellig nou. Betoel, prins, ik moet weg. Ik heb babutete beloofd. Dong, dong, dong. Alweer jouw babutete. Wat is dat toch met die babutete van jou? Dong, dong, dong. Zij vlucht uit zijn armen. Kom dan terug. Ik wil met je trouwen. Ken niet, prins. Ken niet, huilt zij. Gauw in de landauer. Dong, dong, dong. Middernacht deze. Weg, landauer. Weg, appelschimmels. Weg, koetsier en palfrenier. Zij holt op blote voeten naar huis. In de dapoer is er weer de muizen, de kakkerlak, de tjitjak en de durian. Van verdriet, zij eet bordje nasi rames maar op. Zij kan niet vergeten, mooie jonge prins. Ik wil met je trouwen. Nou ja, maar hij denkt, zij is prinses of gravin. Alla. Eén ding, zij weet niet, Assepoester. In de paleis is glazen muiltje gevonden. In de haast, zij verloren. Niet eens gemerkt. Glazen muiltje kan alleen maar van schone onbekende zijn, denkt de prins. En hij stuurt zijn herauten door de hele land. Wie heeft op de bal glazen muiltje verloren? Kleine maat, iedereen mag passen. Als past, ik trouw met haar. Na een tijdje, zij komen ook bij Donna Bella en Belladonna. Ze hebben hun voet in ijswater gestoken, maar helpt niet. Ze hebben maat 40. Die herauten, ze lachen zich kapot. Seperti kaki gaja, net olifantenpoten. Niemand anders hier in huis, vragen ze. Alleen onze moeder nog. Want aan Assepoester, ze denken niet eens. Nou ja, jullie moeder,
Jangan main gila met ons, zeg. Assepoester kijkt toevallig om de keukendeur. Dat jullie moeder, vragen de heer Rotten.